Hele goede dag. Hey, hallo. Kom op, Niels! Je bent te slow! Wat zijn ze nu? Zwemmen. Ze klinkt het bijna, hè? Yo, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van de Gierige Gasten. En jongens, wat hebben we toch weer een idee verzonnen. Ik heb in tijden niet zoveel spanning gevoeld als vandaag. Het is echt bizar. Ik zal even uitleggen waarom. Hierachter is de duurste wijk van Amsterdam, misschien wel de duurste wijk van Nederland. Namelijk Amsterdam-Zuid. We hebben een huisbezichtiging bij een huis van 6,9 miljoen. Want we dachten, ja, ik heb natuurlijk laatst een bad gepakt ergens bij een huisbezichtiging. Dat kan nog wel een stapje verder. Laten we dit keer voor een huis van 7 miljoen gaan. En gewoon lekker zwemmen. Want dat heeft een zwembad. Ja, jongens, heel even kort het plan. Jij bent de atleet, de zwembadleet. Ja, jij gaat baantjes trekken. Ja. Maar ja, met een echte topsporter heb je natuurlijk een fanatieke coach nodig. Ja. En als je dan afvraagt, wat voor trainer word je, Joost? Ik kan je vertellen, ik word een drill trainer. Dus het gaat er zo uitzien. Kom op, Niels! Een tiende! En dan is het aan mij om hem af te leiden, zodat jullie de tijd hebben om überhaupt zo wat in te komen. Dat is natuurlijk ook niet onbelangrijk. Dit is zo asociaal. Jij hebt ook nog attributen, zie ik. Ik heb ook nog attributen. Oh god, jongens. En natuurlijk een badmuts, want we gaan natuurlijk wel een persoonlijk recordje daar zetten in dat huis. Hé, maar Niels, je weet, een echte topzwemmer, die zwemt in een ballenknijper. Wat dacht je dat ik aan had? Oké, Martijn, we hebben voor jou ook een schuilnaam. Pierre, zodat als je googelt, ze niet gelijk giergassen zien. En jullie heten? Jan Frieso? Ja. Jan Frieso en? Björn. Jullie weten slecht hoe ik naam ben, hè? Oké, jij moet ons gewoon niet noemen. Nee. Vriend... Ja. Vriend 1? Oké, gameplay. Nee. Ja? Het is ook camera beveiligd. Logisch. Hele goede dag. Hey, hallo. Ik kom bij mijn zitting. Yes. Welkom. Jan Frieso, hallo. Hoi, Björn. Het is ook net verbouwd, of niet? Het is net waar, ja. Het is helemaal gerenoveerd, toch? Alles is eruit gegaan. Ja. Zo'n houten fundering voor het pand is gemaakt zoals het is. Ja. Maar als je daar dus allemaal het zwaarder gaat maken met extra badkamers en een zwembad, dat soort dingen, dan moet je vaak die fundering vervangen. Ja. Dus worden het betonnen palen. Ja. Nou, laten we een rondje doen met het huis. Laten we het rondje doen. Is dat een hotel, joh? Voor wie zou het zijn? Voor wie? Voor ons drieën. Nou, wij zijn dus alle drie weer vrijgezel. Ja, en je zoekt wat luxe. We hebben alle drie ons huis verkocht. Ja, ja. En we hebben eens iets gehad van, yo, laten we z'n drieën gaan rekenen. Een menk even kopen. Nou ja, daar is er heel geschikt voor. Ja. We moeten alleen nog even uitvechten wie elke slaapkamer zou krijgen. Dat is altijd wel moeilijk, hè? Ken je die film Divorce? Of de film, die serie? Ja. Dat is eigenlijk altijd een beetje mijn droom geweest. Het is wel echt de ultieme bachelorhuis. Dat voel je al. Overal open haartjes ook. Ja, kijk, als je met z'n drieën bent, heb je natuurlijk wel, is het natuurlijk wel als je een gescheiden gedeelte zet. Ja. Dat is ook de reden dat we naar zo'n pand. Dat we ook onze privacy hebben. Ja, zeker. Ja. Mooie hoge deuren ook, hè? Ja, ze zijn eruit gegaan. Het is echt. Het is op maat gemaakt. Ja. Dat zie je er ook echt vanaf. Ik ga hier rustig even de lampjes uitdoen. Oké, Nemen jullie de lift naar beneden of zullen we de lift? Ik wil wel eens in de lift. Dit is iets te krap, hè? Ja. Ja, ik ga met de trap. Wij hebben een YouTube-platform, social influencers. Yeah. Daar zitten heel veel YouTubers bij aangesloten, et cetera. Yeah. Dat hebben we verkocht aan Talpa, 2 jaar terug. En dat, daar hebben we nu de earn-out van gehaald. Jij gaat gewoon niet zeggen. Ik ga het niet doen. Ik ga gelijk naar boven. Niet nu, want wij komen naar beneden. Oké, ik ga hem nu afleiden. Jullie moeten nu je ding gaan doen. Ja,
Waarvan jij? Ah. Werkt dit dat is, al, dat is weer andere koek. 22 jaar in Amsterdam. Ja. Dat vind ik heerlijk, maar ik vind het ook wel lekker om de stad eruit te gaan. Ja, dat snap ik ook wel heel erg, ja. Joost, Martijn staat te lullen met die makelaar. Wij lopen gewoon nu naar die kerel, ja? Het is echt... het heeft alles, man. Ja. Elke fase in het leven heeft ook zijn plekje natuurlijk. Ja, nee, zo is het ook. Maar jij hebt wel in Amsterdam lang gewoond. Ben je er klaar voor? Dan starten we in 3, 2, 1, go! Kom op, Niels! Je bent te slow! Je bent te slow! Je moet meer, kom op jongen, kom op! Nou, ik zit nu ook een beetje te kijken om ook wat geld te gaan investeren. En ik hoor van iedereen dat Rotterdam nu de betere optie is. Ja, je bent eigenlijk al te laat. Kom op gozer! Zwemmen! Bosco! Je loopt achter! Je loopt achter gozer, je zit op 18 seconden! Kom op! Niet naar mij kijken, naar voren kijken! Toen zijn de Amsterdammers met dat geld, hebben ze Rotterdam leeggekocht? Ja. Nog één baantje! Dat is heen en terug, kom op! Of je moet hardcore belegger zijn en gewoon hele straten kopen. Ja. Maar een pandje hier, een pandje daar in Rotterdam is toch anders. Ja. Ja, nee, ik heb... Den Haag ligt me dan veel meer. Dat ik denk... Dat vind ik oprecht een leuke stad. Bij het strand, et cetera. Wat zijn ze nu? Zwemmen. Zo klinkt het bijna wel. Maar jij zou niet in Amsterdam ook investeren? Ja. Als de markt slechter is, dan blijft Amsterdam altijd overeind. Nog eentje! Kom op! Lekker jongen! 41,70. 41,70? 41,70. Nou, stop. Oeh. Fantastisch. Dus lastig. Hey, hoe werkt dat? Je neemt aan dat het geen inschrijving wordt? Ja, nee. Dat is niet nodig. Oké. En nu? Ja, maak het zo droog. 41,70. Ben je er blij mee? Ja, man, dat is wel een persoonlijk recordje. Ik denk dat we het huis dan maar moeten kopen. Ik denk dat we hem dan maar gaan kopen, ja. En als je interesse hebt, dan kan je een voorstel doen. Mooi licht, hè? Dat nemen we natuurlijk gewoon allemaal heel serieus. Waarom is die guy hier niet? Nee, ik loop het hele zwembadkamer bij elkaar te gillen. Zullen we gewoon snel weer weg? Ja. Maar je hebt dit gedaan en we peren. Nou, het is helemaal nat. Alles. Het is wel een ravage. Maar goed, het is ervoor gemaakt, toch? Er staat hier een zwembad. Ja. Het moet wel goed komen. Ze hebben er wel over nagedacht. Maar hoe moet ik dit inschatten met jullie? Zijn jullie serieus of kom je even kijken? Nee, ja, we zijn oprecht een beetje aan het oriënteren. Ja. We hebben echt hier altijd over gegrapt. Ja. Jongens, hoe leuk zou het zijn om met z'n drie een huis te kopen? Ja. We zijn ons gewoon heel erg aan het oriënteren. Ja, met deze en... drie, daar kom je nog steeds hoge bedragen, maar wel iets beter. Dan nee, daarom. Ik zou dat in mijn eentje niet kunnen kopen. Nee. En die andere jongens ook niet. Dus nee, we hebben echt... een hele goede deal gemaakt. Mooi. Wat dat betreft. Wij zitten toch denk ik beneden de fitnesskamer. Ja. Hebben jullie nog vragen verder? Nee, is het gehoorig hier. Top. Ja. Helemaal goed. Dank u wel. Hartstikke bedankt. We nemen sowieso nog even contact met jullie. Ja. Dank je. Dank u vriendelijk. Ja, Dit had ik iets anders verwacht. Dit was een van de meest rare opnames. Dit ooit. Om uitleg. Dit vraagt echt om uitleg. Ja, ik ga het je uitleggen. Ik denk dat ik de alle vrijdag van mijn leven heb gehad. Wat is het? Ik heb daar een kwartier lang met zo'n rood hoofd gestaan. Terwijl jij... een beetje kak zit te lullen. Terwijl ik allemaal fluitjes beneden hoor. En hij zegt tegen mij, zijn ze aan het doen? Of zijn ze aan het stemmen? Geen idee. Ik loop erheen. Hij volgt me niet. Dus ik denk, dan blijven we hier gewoon praten.
ik heb daar een kwartier kak zitten lullen. Terwijl jullie daar aan het zwemmen waren en ik had door wat er gebeurde. Dus ik zit met mijn hoop in jullie. Terwijl ik over fundering en weet ik het wat aan het lullen ben. En je ziet hem ook. Ik ben er niet meer. Ik ben uitgecheckt. En hij zit me gewoon aan te kijken. Okay, ja, ik laat jullie gewoon leiden. Maar zeg maar, als de muren echt nat zijn, nat. Ja, water. Trekt dat dan weg of blijft het in de muur zitten? Ik denk dat waterschade, 100%. Er waren echt strepen. Ja. En grote strepen over de witte muur. Ik denk, volgens mij ben jij de contactpersoon. Laten we het even afsluiten. Ja, inderdaad. Tot volgende week willen jullie dit na 2.0 van zien. Want ja, was toch een beetje laf. De confrontatie toch wel een beetje nodig, vind ik persoonlijk zelf. Ja, ja. Laat het even weten in de comments. Ja, en bij hoeveel miljoen moeten we het nu flikken? Ja. Dubbelen? Dubbelen. Ja. Yo, tot volgende week. Later.